Het was vroeger een school. En ik ben op een gegeven moment naar BMW gelopen. Ik zei, ik weet een leuk pand. En dat kan wel wat van ons worden voor het bolwerk, want we kwamen uit een meerpaal. Ik dacht, dat ook wel eens live muziek, maar dat was veel te klein. Dat liep niet. En zo is het bolwerk eigenlijk ontstaan. Ja, niet alleen door mij, maar natuurlijk met een heleboel mensen om me heen. Maar ik ben met BMW hierheen gegaan. Ik heb het gebouw laten zien. En er was veel belangstelling voor me. Wat bier er al? Of wie er helemaal niks? Nee, wie helemaal niks. Het eerste concert was, zag ik hier ook nog ergens op de borden, Jimmy Rogers. Is niet meer onder ons, maar dat was een van mijn eerste concerten. Ooit nog eens ingewerkt door Frits Siesweda. Die is helaas ook niet meer onder ons. Maar 2 shows ingewerkt. Mucky Pup en Jimmy Rogers kan ik me nog herinneren. En met die vrijwilligers toen de tijd. Dat is ook een vak apart om daarmee te werken. Maar er werd net zo hard gezopen voor de bar als achter de bar, zeg maar. Ja, toch, Kees? Dus dat was een heel apart gevoel, laten we het zo zeggen. Maar... En gebloot werd het natuurlijk ook nog. Maar ja, goed. Maar zo ben ik erin gerold toen de tijd. Ja, ik ben ooit als muzikant hier binnen komen lopen en ik ben nooit meer weggegaan. Ik was 15 of zo, 16. En toen zag ik wat de jongens van de techniek aan het doen waren en vond ik interessant. En nou, ik werd op een gegeven moment vrijwilliger, ging stage lopen. En nou werk ik er, ja. Nou, kijk, ik ben natuurlijk in Bolsward opgegroeid. Dus het is hier natuurlijk om de hoek. En eigenlijk is Bolwerk voor mij de plek waar ik voor het eerst in aanraking kwam met professionele popmuziek. Jaren later inderdaad zelf in de muziek gaan werken. En op een gegeven moment hier de baan gekregen.